Concentra is de nieuwe eigenaar van de Limburgse kranten De Limburger en Limburgs Dagblad. Het zijn met voorsprong de twee grootste regionale kranten in Nederland. Het medialandschap wordt opnieuw hertekend. De Limburgse uitgever Concentra, eigenaar van onder meer TV Limburg, neemt in Nederland Mediagroep Limburg over. Zeg maar MGL, de eigenaar van de regionale kranten De Limburger en het Limburgs Dagblad. Beide kranten zijn goed voor meer dan 140.000 abonnees en zijn daarmee vergelijkbaar met een grote nationale krant in ons land. De kranten hebben een marktaandeel van 80% en bereiken 1 op 2 inwoners. Dat is dan weer vergelijkbaar met de positie van het Belang van Limburg. We hebben er lang aan moeten werken en dat heeft zijn redenen. Het is een beetje af en aan geweest met de verkoper, met Micom. Soms verkocht men, soms verkocht men niet. Daarom heeft het wat lang geduurd. Maar het is een goede zaak, omdat wij geloven in regionale journalistiek, in goede regionale journalistiek. We hebben dat altijd, denk ik, met het Belang van Limburg getoond dat we dat kunnen. We zijn er ook van overtuigd dat we dat met de Limburger en het Limburgs Dagblad kunnen. En te meer, wij hebben niet alleen in Nederlands Limburg de kranten, maar ook de huis- en huisbladen, de commerciële regionale televisie. De krantenverkoop gaat wereldwijd in dalende lijn. Toch blijft Concentra geloven in de papieren krant. Concentra is sinds oudsher een regionale uitgever die gelooft in gedegen, in goede regionale journalistiek, maar tegelijkertijd ook weet dat de toekomst er in een digitale wereld is. Wij brengen die twee zaken bij elkaar. Concentra brengt de kranten onder in Concentra Media Nederland. De Limburgse reconversiemaatschappij LRM neemt daarin een minderheidsaandeel.